Pielhazen, pielhazinnen, hazenkeuters en hazenkeuterlinnekes. De zaterdag van de vastelovend. Een geweldige drukke dag voor mij als vorst. Want mijn dag begint 's morgens al om 8 uur als de eerste winkels open gaan. Ik gooi al mijn spulletjes, mijn EHBO-pakket met stemtabletten, paracetamol, drankjes voor de keel, lippenbalsem, koortscrème. Alles gooi ik op 2 plaatsen neerleggen in Venray bij BRL en bij Hulsman. Zoals er nood aan de man komt dat ik dan overal terecht kan. Extra setjes clear, dat soort spul, moet allemaal 's morgens weggebracht worden. En dan begin ik 's morgens om 9:30, moet ik dan als een haas dat plein over vanuit Hulsman en dan ga ik naar de generale toe van onze installatie. Een belangrijk moment in de vastelovend voor mij ook, want ik mag met een van de vorsten van de Vorstraad een woordje richten tot het Venraadse publiek wat er stut. En vanuit die installatie gaan wij dan naar boven. Onze prins reikt dan zijn prinsenmedailles uit aan de familie en wij kijken dan over een zee van mensen van bovenuit de Schouwburg neer op dat prachtige Schouwburgplein waar dan op dat moment de roets bezig is. Op die roets gaan we natuurlijk nog eens opwachting maken met ons trio. Die gaan door hun liedje vertellen en zingen. Ze gaan wat vertellen tegen het publiek. En daarna gaan wij langzamerhand naar de andere kant van Venray, waar door het enorme succes van de roets het inchecken is gestart. En daar zien ze dan, die beginnen iets later. Dus daar komen wij dan ook nog naartoe. Als we daar zijn geweest, gaan wij vrolijk door en gaan wij nog het diner van onze prins, het zogenaamde Prinsendiner. Er wordt meestal nog een stukje gedaan door de familie van de prins, of allerlei vrienden en bekenden die dan iets aan onze prins willen aanbieden. Dat wordt doorgedaan en we zitten door met de familie Knalert van de Raad van 11 zitten wij door bij Anno lekker te eten. En van daaruit begint voor ons de cafébezoeken op de hele avond. We gaan overal heen, we gaan zeker als eerste naar de tent, naar de jeugd, naar de hazenhut, want daar moeten we altijd onze opwachting maken. Daarna gaan we de cafés af, we gaan ook natuurlijk naar de jeugdtent 's avonds en uiteindelijk sluiten wij af met z'n allen in de grote tent bij Hulsman. En dat is altijd een happening, want daar krijg je die energie als prins. Ga erachter in die zaal en de hofkapel begint te spelen, het hazenstek en je moet dan tussen Den Haag van mensen naar voren. En dat is prachtig mooi om mee te maken. En dan om 3 minuten over 12:30 sluit de vastelovend zaterdag af voor het officiële gedeelte. Maar dan begint voor mij Duk ook een mooi gedeelte. Want dan kan ik met mijn eigen vrienden ook nog Duk op stap. En blijf ik Duk tot in de hele vroege uurtjes nog bezig bij Hulsman achter de bar. Gezellig voor mezelf ook nog. En zo ziet ongeveer de eerste vastelovensdag in Rooi op de zaterdag eruit. Die roets, daar hebben we het over gehad. Daar gaan we nu nog een klein fragment naar kijken. De vastelovensroets.
Hey, hallo, Pierhazen en Pierlezinnen voor welkom vastelovens, vrienden uit gans de gemeente en eigenlijk over de hele wereld, want we zien overal te ontvangen. Welkom bij Dag Vastelovend, dag 2. Ja, en vandaag zitten we hier aan tafel met Prins Jeroen de Nurste en Sjoerd van der Koelen. En we gaan eerst in gesprek met Jeroen. Ja, dankjewel. Fijn dat je er ziet. Ja, leuk dat ik hier mag zien. Ja. Hey, het is vandaag zaterdag. Eigenlijk zou je het anders eruit zien. Hoe zou je dag eruit hebben gezien op deze dag, op zaterdag? Ja, ik denk dat wij deze dag, wij starten eigenlijk de dag, meestal de zaterdag bij onze residentie. Dat is bij Maartje Wilco thuis. Daar hebben we eigenlijk als vaste tekst om op te starten. Lekker met z'n allen verkleden, sminken en dan een goede bojem leggen en dan richting de route. Hey, en hoe zag de dag er vorig jaar voor uit? Want dat was natuurlijk een ander jaar. Ja, dat was zeker. Toen hadden we eigenlijk al een heel eind erop zitten natuurlijk van die vastelovend. En toen stonden we eigenlijk aan de vooravond van de 4 dagen om af te sluiten. Maar ja, dat was gewoon geweldig. Dat was echt wel een bepaalde kriebel. Hè. Je had natuurlijk al die tijd al wel een bepaalde roes gehad. Maar die 4 dagen, dat maakt het dan wel speciaal. En ja, de installatie stond natuurlijk op het programma. En we zien de dag eigenlijk best relaxed gestart bij TOF. En daar had je de raad had je er een leuke stunt verzonnen. En zo zien we eigenlijk afgetrapt. Ja, dat lijkt me toch wel heel spannend inderdaad. Heel even voor de mensen die dat misschien niet weten, de stunt van de Raad van Elf, wat is dat? Ja, dat is eigenlijk een beetje dan, de raad had dan iets ludieks verzonnen. En wij mochten door TOF her en der wat we weer aangekleed met zuurstofmaskers en een beetje thema brandweer natuurlijk. En toen mochten we wat attributen gaan zoeken in TOF. En dat was eigenlijk de introductie, eigenlijk een beetje gewoon een leuke start van de vastelovend. Even los. Ja, even lekker relaxed, even loskomen, ja. Hey, had het printschap ook veel gebracht? Of wat had het ook gebracht? Wat heeft het mee gebracht? Ja, dat is een leuke vraag. Ik denk dat het mij ontzettend veel geluk, energie heeft gebracht. In september word ik gevraagd en dan begin eigenlijk in het geniep begin je zelf voor te bereiden met mijn adjudanten, met de vrolie. En dat geeft een bepaalde sfeer, dat geeft een hoop energie. Normaal, na de vastelovend, dan zie ik je eigenlijk helemaal klaar. Dan had je eigenlijk nog maar een stukje gehad. En voor me stond ik nog steeds te stuiteren op als woensdag. Dus vooral heel veel energie en plezier. Ja. Herken je dat, Sjoerd? Want je ziet, een paar jaar geleden, 2016, waren je adjudant. Ja. Herken je dat wat Jeroen zegt? Had je dat ook? Extra energie na de vastelovenddag? Nou, na de vastelovend niet meer, moet ik zeggen. Ik kan me in het moment nog herinneren dat we 's avonds na 12 uur bij onze prins nog wat aan het eten waren. Nou, toen was ik al echt totaal los. Maar eigenlijk tot en met 5 voor 12 was het volle bak energie. Energie, ja. Heel apart, ja. Ja, maar wat had het O dan gebracht extra als je terugkijkt op het jaar dat je in dat trio mocht zitten? Vooral enorm veel plezier heeft het gebracht. Maar ook een hoop mensen het leren kennen. Je hebt de vereniging vooral ook leren kennen. Op een manier die je normaal ziet vooral de voorkant. Nou, hij had ook een keer de achterkant met me maken. En dan komt er eigenlijk achter wat er allemaal gebeurt in voorbereidingen op zijn feestje. Maar bovenal tussen ons 3 met de mechjes en op lol, plezier en nog meer vriendschap. Ja, want als trio, als prins, met de adjudant erbij, dan zien inderdaad die vastlopen aan de voor- en de achterkant. Jeroen, wat weet je nou wel wat je daarvoor nog niet wist? Welke ontdekkingen heb je gedaan? Nou, dat zien we wel wat. Kijk, ik heb al wat verenigingswerk gedaan, dus je weet inderdaad wel een beetje wat er speelt. Maar inderdaad, dat is wel wat Sjoerd zegt. Als je ziet hoeveel mensen er eigenlijk allemaal aan de achterkant klaarstaan om de Venrose gemeenschap een super vastelovend te geven, ja, dat is bizar. En als je dan echt inside kijkt van dat hele PKC-traject, dus hoe je zeg maar even PKC, hè? De Prinsenkeuzecommissie, iets minder ingewijd. Dus vanaf het moment dat we eigenlijk dus bij mij voor de deur stonden, totdat wij zeg maar uitkwamen, dat is een traject, daar wist ik natuurlijk niks van. Ja, je weet dat er een keer ergens aan wordt gebeld en de geluiden gewoon dat er mensen naar kunnen gaan. Even uit dat traject, kun je daar één heel concreet voorbeeld geven van dat heb ik meegemaakt. Ik wist helemaal niet dat dat bestond en dat ze dat met een aanstaande prins doen.
Ja, nou ja, ik bedoel, dat je naar Kullen ging, dat wist ik. Maar wat er gebeurde, ja, dat is wel echt heel bijzonder. Ja. Maar dat blijft zeker geheim. Of, Ja, misschien moeten we dat ook niet te veel over vertellen. Want er zitten nou misschien kels te kijken die denken, ik wil ook een keer prins worden. Ja, en dan weten ze het al. Ja, nee, dat zien wel. Nou, ik kan nog één ding, de Dom, daar gaat het natuurlijk naartoe. En daar stekte in ieder geval een kerstje aan. En dat was voor ons ook wel heel mooi, want dat vastelovensvuurtje, wat wij natuurlijk altijd hebben uitgedragen, ja, dat was natuurlijk wel een super mooie start. Ja, Dus ja, ja, dat die is wil mooi. ik wel toelichten. Wat was voor jou als prins de grootste uitdaging? Waarvan zeiden van, oh, dat vond ik wel spannend of dat... Ja, nou ja, ik ben eigenlijk iemand die heel graag iemand anders, zeg maar, in het zonnetje zet en achter de schermen eigenlijk graag klaar staat voor anderen. En dan moest ik dat in één keer zelf kunnen doen. En ja, dat vond ik wel een spannend. Ik heb wel eens tegen Marianne gezegd van, ja, ik heb nog een joch gezet, maar kan ik dat eigenlijk wel? Dus, in het middelpunt staan. ja, in het bedoel je? middelpunt staan, ja, dat is eigenlijk niet iets wat ik, ja, waar ik constant mee bezig zie. Ik vind het eigenlijk veel leuker om anderen te laten En schieten. vonden het leuk of viel het met? Of? Jawel, dat is me eigenlijk ja, volgens mij best lekker afgegaan. Ik heb dat op een best wel natuurlijke manier kunnen doen. En in het begin nog van, ja, we gaan het gewoon doen en blijf maar gewoon weg. Hè. En dan, Dan brengt dat. Nou, het zaagt er in ieder geval zeer natuurlijk uit. En er kwam vrij veel energie vanaf wat mij betreft. Dus dat heb ik gewoon goed gedaan. ja, dankjewel. Ja. Ja, leuk. Hey, en je wacht werkzaam, Jeroen, even een switch naar werkzaam leven. Je Ja. wacht werkzaam bij de brandweer. En je ziet sinds kort bij de veiligheidsregio gaan werken. Wat doet het dan precies? Ja, ik kom eigenlijk uit de 24-uursdienst. Ik heb bijna 20 jaar echt in de operationele dienst gewerkt. Moest er dan 24 uur achter elkaar werken? Of, Ja, we begonnen 's middags om 7:30 en dan de dag daarna om 7:30 gingen we weer naar huis toe. En dan zat werk erop. Mocht natuurlijk ook gewoon slapen, dus dat scheelt. En ik zie nu in Venlo aan de slag gegaan. En daar heb ik eigenlijk het hele vakbekwaamheidsprogramma zie ik verantwoordelijk voor. Dus, Wat houdt dat in? ja, dat eigenlijk alle vrijwilligers en de beroepsmensen van het cluster Venlo, waar ik werkzaam ben, dat die in ieder geval voldoende zijn opgeleid en geoefend. Dus, ja. Dat is ook taak. En Ja. de veiligheidsregio aan zich, want daar huurde nou met corona best wel wat over, maar wat hebben die in hun pakket eigenlijk? Ja, die hebben natuurlijk de sector brandweer, hè, dus de rode auto's, maar niet alleen, want dat kennen de mensen. Maar uiteindelijk zit er ook een stukje voorbereiding aan. Dus eigenlijk hebben we het liefst dat het helemaal niet gaat branden, dat er eigenlijk niks gebeurt. Dus daar zit een stukje preventie en preparatie zit erbij. Maar ook de gezondheidszorg, de jeugdgezondheidszorg zit erbij en de gezondheidszorg overal. Dus ja, dat is eigenlijk een best breed scala en wat er eigenlijk in die veiligheidsregio Ja, dat is samenkomt. ook wat we nou de laatste jaren natuurlijk druk hebben gehuurd. Ja, dus de veiligheidsregio adviseert en is ook redelijk bepalend samen met de voorzitter van de veiligheidsregio in wat wij mogen en wat wij vooral op dit jaar ook Hebben die niet dan ook mogen. nog wat te doen met de vastlovend? Is dat... Wie ik? Of, nee, niet. Ja, de veiligheidsregio. Zeker, maar de veiligheidsregio. Ja, de veiligheidsregio zit meer aan de voorkant. Hè, dus zorgen inderdaad voor een stukje plannen en geven hun goedkeuring op heel veel zaken. Dus ja, die handhaven, dat ligt op een ander vlak. Dus die zien eigenlijk met de vastelovend zien die grotendeels klaar. Maar de veiligheidsregio heeft volgens mij wel een rol. Ik hoop daar ook nog wat verder op in. Hè. Bijvoorbeeld bij grote evenementen als een roetje en het inchecken. Ja, absoluut. Ik bedoel, daar zien ze in ieder geval altijd adviserend richting het bestuur. Die er uiteindelijk een klap op mag geven. Dus ja. Ja. Hey, en je gaat nou dus nog een nieuwe rol. Hè. Je ziet het bij de brandweer geweest. Dat was uiteindelijk denk ik ook veilig, hè, want dan weten we wat er was. Nou gaat het nog een nieuwe rol. Heb je er dan ook voordeel bij dat je prins ziet geweest? Neem je dingen uit op printschap met als je nou eens een nieuwe rol in je werkzaam leven gaat vervullen? Ja, ik denk wel dat het mee wat gebracht heeft, het printschap. Ik denk dat het met name voor grotere groepen, wat mensen, wat Sjoerd zegt, hè, ontzettend veel nieuwe mensen leren kennen. De interactie erin. Ja, waar je met heel veel mensen werkt, daar hebben natuurlijk ook heel veel verschillende karakters. Dus ook dat is leuk om te zien en hoe je daar zeg maar, met hem gaat. Ja. Dat gaat mij zeker heeft mij zeker wat gebracht. Ja. Hey, Jeroen, nog een laatste vraag. Hè. Stel je voor, je mocht een nee-motto voor dit jaar. Stel je voor, dit jaar had een motto moeten bedenken. Wat zou dan een motto zijn geweest? Zolang in Venrooy als vuurke blijft branden. En dat is een beetje, denk ik,
zolang Ivenrooy de lampjes blijven branden. Maar ik vond dat wel heel erg mooi. En ook de tekst, als je daar naar luistert, daar zit echt ontzettend veel in. En vooral met ons vuurtje denk ik dat we daar, als bij de mensen het maar blijft branden, dan gaat dat vanzelf volgend jaar weer helemaal los. En dan kunnen we lekker gaan vlammen. Ja, even en daar nog concreet op inhaken dan. Hoe ga jij nou de komende dag dat vuurtje bij jezelf in kleine kring toch laten branden? Ga je met de vastelavondsdag zelf nog iets doen? Ja, zeker. Ik bedoel, al is het maar een keer de klier aan en een keer de smink op de snuit. En hoe klein de setting dan ook is. Ik bedoel, als gezinnetje, dat is ook een en al vastelavond. Dus ja, wij gaan wel zorgen dat wij in ieder geval het vuurtje aanhouden. En dat gaat niet veel moeite kosten. Nou, helemaal goed. Helemaal goed. Dankjewel. Dankjewel. Ja, Pielhazen, Pielezinnen, vastelavondsvrienden van gans de gemeente Rooij. Wij schakelen nou even over hier vanuit studio 11 naar studio 22. Want daar staat voor ons klaar Los. En dat zijn de winnaars van het liedjesfestival van dit jaar. En zij brengen dat prachtige nummer Gelukkig weer samen. Zonnestraal prikt in mijn oog. Gisteren verdronken, kom langzaam omhoog. Tassenvol, kus niet naar huis. Als iedereen was er, ik voelde mij te thuis. Smaakt altijd naar meer. Als ik vastelavond hier weer dansen en kwatsen, die zingen maakt fratsen, het glas op zijn minst half vol. Het bier in het leven, dit feest met de geven. Ga los 4 dagen lang in de rol. Samen gelukkig, gelukkig weer samen. Zonder gehast en gejaagd. Denk aan het verleden, maar koester het eeuwen. En vier de belangrijkste dag, dat is vandaag. Dag zal ik gaan, geen tijd te verliezen, niks overslaan. Stralende gezichten, ben blij jou te zien. Vat mijn eren, nooit meer alleen. Dansen en kwatsen, lief zingen maakt fratsen, het glas op zijn minst half vol. Het bier in het leven, dit feest met de geven, ga los 4 dagen lang in de rol. Samen gelukkig, gelukkig weer samen, zonder gehast en gejaagd. Denk aan het verleden, maar koester het eeuwen en vier de belangrijkste dag. Smaakt altijd naar meer. Als ik vastelavond hier weer dansen en kwatsen, lief zingen maakt fratsen, het glas op zijn minst half vol. Het bier in het leven, dit feest met de geven, ga los 4 dagen lang in de rol. Samen gelukkig, gelukkig weer samen, zonder gehast en gejaagd. Denk aan het verleden, maar koester het heien en vier de belangrijkste dag, dat is vandaag.
Nou, normaal op zaterdag is het voor de burgemeester ook een drukke dag. Hè. Dan is de burgemeester met de prins samen met de installatie bezig. En dit jaar is het natuurlijk allemaal anders. Maar de burgemeester had wel een woordje tot ons gesproken. Daar gaan we nou naar kijken. Ja, eigenlijk een burgemeester is een ontzettend leuke baan. Maar opperpielaars, als ze dat mag zijn, ja, groter kind niet, dan ben ze zo dicht bij onze lieve Heer. Dat is prachtig. Ik vier heel graag vastelovend. Overal in Limburg en overal in Limburg is het anders. En hier in Rooij heb ik dit vorig jaar voor het eerst metgemaakt. En dat was fantastisch. Vastelovend in Rooij, dat is echt vastelovend van ons allemaal. En dat vind ik fantastisch, ook die competitie tussen de 13 dorpen en de kern Rooij. Wie dat dan bijeenkomt, hier zo in onze prachtige Schouwburg, wie door samen het feestje gevierd wordt. En als je dan ziet dat 's avonds die pielhazen langs al die dorpen gaan, om toch het te preuven van de vastelovend, ja, dan zie je die verbroedering in één gemeente. En dat is geweldig. Ja, de vastelovend in Venray is echt van de lu van Venray, van de gemeente, van de gemeenschappen. En ze treffen elkaar en er zit een competitie in, maar iedereen komt er ook veel terug naar Rooij. Vastelovend in Maastricht, dat is toch bijna geworden van het bovenregionaal evenement waar heel veel lu ook naartoe komen van ver uit de regio om de sfeer van vastelovend Maastricht te proeven. Maar het is in steeds mindere mate ook van de Maastrichtenaar zelf. En dat is wel een groot verschil. Hier gaat het echt recht uit het hart en iedereen is er vol vuur mee bezig. En dat is het bijzonders, dat zie je bijna nergens meer. Ja, het is nu vastelovend zaterdag en eigenlijk is dan de sleuteloverdracht. Ja, maar de sluis die ligt echt in het geheim opgesloten in een enorm belangrijke plek hier in ons gemeentehuis. Dat witnemers alleen doen op papierlaas. Er krijgt steeds meer lui die denken van, oh, dat besturen van die stad, dat ken ik ook wel. Ja, dat zie je steeds vaker, maar dat is niet zo eenvoudig. Ja, daar moest echt immers voor zin. En onze prins Jeroen vorig jaar waren een topper natuurlijk. Die hebben we voor die sleutel met plezier gegeven. Maar ja, de pielhazen moeten dan toch maar volgend jaar weer gaan zoeken naar nog zo'n kaliber als de prins Jeroen. Ja, vanmorgen wie ik wakker wordt, heb ik de kieps nog eens even op mijn kop gezet. En dat wordt ook echt nuttig, want eigenlijk zijn we toch allemaal toe aan vastelovend. Weer eens even dat relativeren, weer eens lachen om het leven. Om de flauwekul die we ook in het leven vaker wit maken. En dat hoort ook bij carnaval, de vastelovend een knipoog maken naar elkaar. Ja, als burgemeester kan ze echt geen prins worden. De bis eigenlijk al opperpielaars, dat is al heel bijzonder. Maar voor prins te zijn, moest ze enorme kwaliteiten hebben, moest ze die vergezicht hebben, de fantasie en het bruisende in die lief hebben. Ja, en de burgemeester moet toch vaak nog net meer de voet op de rem houden en zich beheersen. Halto! Halto! Dat is toch goed, of niet? Ja. Halto, en dan, in Maastricht, daar schreven ze dan pinhouden. En hier in Venray en Rooij, daar stinkt halto. Dat vond ik wel heel kernachtig samengevat afgelopen maanden wat we hebben metgemaakt. Oh, volgend jaar, ja, dan gewoon alle remmen los. Dan hebben we een aanloop gemaakt van maar liefst 2 jaar. Ja, dan gaat het echt knallen. Het Circus Muk gaat 2 keer zo lang door, heb ik al gehoord. En ja, de vastelovend, misschien komen er nog wel 2 dagen bij, want dat hebben we dan ons ook verdiend. Want dit jaar is niks. Dus volgend jaar geen 3 dagen, maar dat gaat nog veel langer een groot feest worden, want daar zijn we er echt heel erg aan toe. Beste Jeroen, wat hebben we weer een bijzonder jaar achter de rug. Het waren verrassingen aan één stuk. Met een vastelovend, zo schoon had ik het nog nooit gezien. We hebben gedanst en we hebben gezongen. En altijd die fantastische pielhazen om ons heen. En doe Jeroen, doe was een prins uit één stuk. Die hebt gestraald van blijdschap en geluk.
En wie toen vastelovend voorbij was, ja, toen wordt ook in Venray dat vreselijke virus de baas. Maar ondanks dat hebben we er het beste van gemaakt en worden diep geraakt door de lu en kasterij die de prijs wonnen, kern met pit. En ook als boeren, die hebben op een nette manier gezeten in het verzet. En ook in Wansum gingen we feest vieren bij de nieuwe brug. En langs de Loobeek, daar komt zelfs een ganse nieuwe watermeulen terug. We zijn geruurd op onze herder en schuip van de schaapsdrift. En ondanks alle crisis zit er ook bedrijven in de lift. Maar het virus, dat heeft toch ook gans het feestjes verstoord. We hebben als muzikanten en zangers al veel te lang niet meer gehoord. Te veel feestjes zijn ons door de naas geboord. Maar als geweldige winkeliers en fantastische horeca die altijd heel hoog scoort, is ook het gans het omzet door de naas geboord. Maar nog erger, er zijn gans het nu heel krank geworden. En we hebben zelfs familie en vriend aan dat nutte virus verloren. Maar ondanks dat zijn we niet bij de pakken neer gaan zitten. Shower aan shower moeten we ons blijven verzitten. En vertrouwen dat het gooie leven weer bij ons terug zal komen. En ondertussen blijven we weer fantaseren en dromen. Rooi, mijn dorp in de piel. Ik houd van al met hart en met ziel. En vastelovend, dat komt vast en zeker weer terug. En dan vieren we weer het leven en ons geluk. Halto, pielazen. Ja, dan gaan we nou verder met Sjoerd. Sjoerd van de Koelen. Ik zie dat jullie mooi gewisseld ziet. Maar ik wil toch heel even nog een korte reactie van Prins Jeroen. Ja, de burgemeester gaat hem net huren. Hey, Bras, met een woordje aan. Oh, wat vond je daar nou van, Jeroen? Ja, nou, ik ben wel vereerd. Ik moet zeggen, een hartstikke mooi woordje. En ik heb de burgemeester ook wel leren kennen vorig jaar tijdens de installatie. En met name aan de voorkant hebben samen geoefend. En ja, ik vond het een fantastische installatie. Dus, maar ja, super mooi. Ja, goed. En mooi gewerkt bij de veiligheidsregio. Dus je komt nog druk zat die burgemeester tegen, want daar zit er ook bij. Dan gaan we naar Sjoerd. Vind je dat goed? Jazeker. Meneer van de Koelen, wat fijn dat je er zit. Ja, Sjoerd. Ja, vastelovend zaterdag. Hoe ziet normaal die vastelovend zaterdag voor ouder uit, Sjoerd? Nou, de laatste 10 jaar was dat meestal 's merks vroeger te veren en peks gaan. En dan verzamelen wij met de presentators van en Rouge en inchecken bij Ian Adres en dan weer weer geschminkt. En door de loop van de jaren heen kwam daar steeds meer bij, dat weer een bradje en daar kwam soep bij. Ja, want even voor de mensen die dat niet weten, je ziet een van de vaste presentatoren. Je ziet begonnen bij de Rouge, hè, om daar op dat Schouwburgplein het een en ander te presenteren. Daarna is hij naar het inchecken gegaan op de grote markt. Ja. Ik heb één keer de Rouge mogen doen. Toen was de andere presentator Leon, die zat in het boerengezelschap, dus hij moest naar de installatie. En toen heb ik het samen met Paul samen mogen doen. En daarna ben ik vanaf de start van de inchecken naar de grote markt gegaan en hebben we het daar steeds gratis in worden. Ja, dus de laatste jaren staat die zaterdag vooral in het teken van dat evenement. Ja, vroeg uit de veren, peksken aan, broodjes eten en beginnen. Ja. Hoe checkte jij in dit jaar? Nou, ik denk vooral thuis gezellig met de twee mechjes en de vriendin. Ik denk dat het huis de aankomende week alweer behoorlijk versierd zal gaan worden. Ja. En dan zal er toch al wat gedanst gaan worden. En maar Sjoerd, het is vastelovend zaterdag nou, het huis is toch al versierd, of niet? Ja, klopt, daar heb je helemaal gelijk op. Het huis is al lang versierd. En nee, wij checken in door gezellig de televisie aan, vastelovendsmuziek op. Er zal zeker een drankje bij komen. En dan lekker vooral samen met de mechjes genieten. Hey, even terug naar die Rouge en het inchecken. Laten we even gewoon, het volgend jaar gaat dat gewoon weer gebeuren. Hè? Wat is nou, de laatste jaren is dat inchecken ook steeds groter geworden eigenlijk. Hè? Wat is het verschil tussen die twee? Nou, ik denk dat de laatste jaren, zoals ik het een beetje ervaren heb, en dan kan ik natuurlijk vooral spreken over inchecken, is dat daar steeds meer de wat fanrijse mensen naartoe kwamen met gezinnen ook, met kinderen ook. Het is misschien wat vreemd te zeggen, misschien wat meer oudere opgeschoten jeugd en mensen en de echte jeugd staat volgens mij meer op de Rouge.
Oké, dus een left iets. Dus ik denk ding. een ander thema. En ja, meestal zo rond 5:30 dan stroomt de route leeg. En dan gaan we op inchecken vaak nog wel 2 topartiesten. En dan zouden ook wel aan de doelgroep die dan vanuit de Schouwburgplein richting de Grote Markt kwam, dat er wat verschil in zat. Ja. Want Sorry, ja, maar waar ik dan beneden naar ben, hè. Stel je gaat, ik weet niet of je nog jaren het presenteren vast was, maar er komt een moment dat je misschien niet meer presenteert en dat je als bezoeker naar die vastelavond zaterdag gaat. Waar ga je dan naartoe? Ga je dan naar de route of ga je dan op het plein bij je inchecken staan? Nou, dat moment kunt volgend jaar al. Oh, echt ja. waar? Want vorig jaar heb ik samen met Karen voor de laatste keer gepresenteerd. Ah. Ja. En ik weet gewoon naar de Grote Markt. Daar zien we de laatste jaren zien. Kamerui kwamen er ook altijd al naartoe. Dus ik denk dat we daar volgend jaar ook weer lekker gezellig op dit gaan beginnen. Want het programma is in principe hetzelfde of toch iets afwijkends? Meestal 3 van de 4 artiesten zien hetzelfde. En tenminste de buitendorpse artiesten. En dan Ian is er anders. Maar alle andere eigen artiesten, jeugd, ja, die zien inderdaad hetzelfde. Zowel op het ene als op het andere plein. Ja. Waar ga je staan als je volgend jaar geen prins meer ziet? Ja, wij starten eigenlijk altijd op de route. En dan zo rond de klok van 4 of 5, dan verhuizen we inderdaad richting inchecken. Geen schaarto nog onder de jeugd. Ja, we zijn een beetje in twijfel gevallen. En wij gaan daarna lekker. En als dan inderdaad die duister intreedt en dan die lampjes in die bumpjes allemaal, ja, dan is de sfeer gewoon geweldig op de Grote Markt. Ja. Oh, mooi. Sjoerd, de evenementen, het is ook, ja, de laatste jaren is dat steeds groter en groter geworden. Zie je nog uitdagingen voor zowel de route als het inchecken? Jazeker, ik denk dat om het allemaal wat onder controle te houden, ik denk dat dat misschien wel de grootste uitdaging is. En daarna ook weer om weer nieuwe dingen te verzinnen, om het weer op een andere manier spectaculairder of mooier te maken. Maar ik denk vooral de organisatie, en dat heb ik als presentator in de laatste jaren heel erg kunnen merken, door waar we de eerste jaren zelf nog om 2:30 al met een pilsje in de hand stonden. Door was dat de laatste jaren duidelijk pas echt als het afgelopen was. Oké. Omdat, ja, weet je, er konden allerlei dingen gebeuren en dan had het toch als presentator nog een rol. Want hoeveel mensen, hadden jullie er een idee van hoeveel mensen zien er op de been op zo'n zaterdag? Ik weet dat op de route zitten we volgens mij rond de 7.000, 8.000. En inchecken is in een jaar of 6, 7 gegroeid van een paar honderd naar 3.000 man de laatste jaar. En hoeveel buitendorpsen komen er, zeg maar? Want je gaat Venray en de dorpen natuurlijk. Maar zien er dan ook mensen die van andere... Toevallig omdat ik een hoop mensen ken uit Veerlingsberg, weet ik dat door jaren achter elkaar dezelfde groep, één groep uit Veerlingsberg en één groep uit Maashees op het plein staan bij inchecken. En de rest is volgens mij vooral Venray en gemeente Venray. Maar dat gaat in Venlo de Ja. dingen, de boetezitting. Daar is dat natuurlijk wel echt dat het een regionale trek heeft. Dat het de routes nog niet in die zin. Ja, routes weet ik niet, hè. Daar kreeg ik natuurlijk veel minder van met. Ik denk dat door ook vooral gemeente Venray naartoe gaat. Al kan ik me ook voorstellen dat zeker de laatste jaren het in Venlo zo druk aan het worden was. Ja, dat volk uit misschien Gennep of Horst misschien denkt bij de wat. We pakken de fiets of de taxi en we gaan naar Venray. Ja. Oh, en eigenlijk maakt het ook helemaal niet uit wie er komt, als het maar gezellig is, toch? Ja. Absoluut. Uiteindelijk. En dat is het. Ja. Ja, dat is zeker zo. En maar Sjoerd, jij is een veelzijdige keil, hè? Want de presentator van de route, en daarna inchecken, sorry. Maar je ziet 2016, dat zijn we straks ook al bij het gesprek met Jeroen, zie je adjudant geweest. Ja. Dan vierde de vastelavond voor nu een hele andere rol. Zie je sindsdien anders naar de vastelavond gaan kijken, of niet? Anders weet ik niet, maar je hebt hem wel op een dusdanige manier beleefd dat je misschien wel anders gaat genieten. Ik kan me nog herinneren dat voor het trio-jaar hadden al het gevoel dat je overal bij moest zien. Je wordt altijd vuur aan het podium staan en ik heb het idee dat sinds dat we in het trio hebben gezeten, dat juist die kleinschalige gezelligheid in een kroegje met vrienden, met mensen die je zo vaker tegenkomt, dat heel anders is geworden. Dus ja, of het anders is geworden, dingen niet, maar het is de manier van beleven is anders geworden. Intenser of kleiner. Ja, intenser en kleiner. En misschien ook wel doordat je in zo'n jaar zoveel mooie en gave momenten hebt gemaakt, dat van die denoptiek werden dingen nooit meer mooier. Nee. Hey, en even om aan te geven hoe veelzijdig je ziet, hè? Presentator, adjudant. Je ziet ook nog artiest op Circus Muk.
Ja. Hoe dik hadden met uw compaan Paul inmiddels op de bühne gestaan? Exacte aantallen weet ik niet, maar volgens mij een keer of 8, 9. Ja, en wat is dan de reden dat je meedoet aan zo'n voorstelling als Circus Murk? Nou, ik ben eigenlijk in 2001, 2002 een beetje in Venrooy terechtgekomen, bij SV Venrooy. Daar heb ik Paul ook leren kennen. Wat komt oorspronkelijk uit? Uit wel. Kunnen toch wel huren, dat kunnen toch wel huren. Echt een maar Sjoerds is dat, jongen. Oh, ja. Ik kreeg al aan de voorkant met, let op dat je geen Welse woorden tussen gooit. Dus, nee, daar heb ik Paul leren kennen. En ik heb in het verleden al in wel alles op de zitting gestaan. Op de jeugdzitting, op de grote zitting. Met de paplepel ingekregen. Mijn pap heeft 25 jaar lang door de ganse provincie opgetreden. Ja. Dus ja, eigenlijk zo met Paul eens een keer aan de praat geraakt. En doorleefde ook het enthousiasme om eens een keer mee te doen. En zo zien we eigenlijk hoe het begonnen als de Wouter. Wat is jullie kracht? Ik denk dat we elkaar prima aanvullen. Twee totaal verschillende types, ook op de bühne. En ik denk dat vooral de kracht is. Zullen we dit jaar met hebben gedaan? Nee, dit jaar zouden we nog niet met hebben gedaan. Nee. En volgend jaar? Wie weet. Ja, misschien dat er nou mensen van de commissie met zitten kijken, dan kunnen ze dat vast al noteren, toch? Ja, en dan even, alsof het nog niet genoeg is, zie je ook nog eens commissielid bij de Prinsenproclamatie. Ja. Wat doe je daar dan? Ja, daar bereiden we eigenlijk de avond voor dat de prins uitkomt. Dus we doen eigenlijk alles, behalve, we kiezen geen prins en we zorgen niet voor een prins voor de avond, maar alles eromheen. Ja. Van het aftreden van de oude prins, een rode draad verzinnen, andere opzet verzinnen zoals het laatste jaar. Ja. Dus vooral het organiseren van de... Ja, want afgelopen jaar is die opzet veranderd. Hè? Toen is de prins Jeroen Ziege uitgekomen op het grote podium van Schouwburg, te midden van alle feestvierders. Hadden daar nog plannen over? Was dat dit jaar hetzelfde gebeurd? Of was er weer een verandering gekomen? Of... Nee, dit jaar hebben we hetzelfde willen doen. Ik denk dat als je iets nieuws doet, of het moet compleet valikant misgaan, moet altijd de tijd geven om een paar jaar te doen. Wel natuurlijk met de leerpunten die we vanuit vorig jaar met hebben genomen. Van, hoe hebben we het dat beter kunnen doen? Welke reacties hebben we gehad? Die hebben we metgenomen. Maar in principe was ook dit jaar de nieuwe prins weer... op een bepaalde manier op dat grote podium van de Schouwburg. Ja. Dus den prins hebben we gisteren al gezien, dat in de ijskast zit. Ja. Die komt volgend jaar, hoe dan ook, te midden van de Pielhazen, gewoon op dat podium uit. Ja. Mooi. Ja. Hey Sjoerd, vooral ook de laatste vraag. Als je een motto zou mogen kiezen voor dit jaar, wat zou je het dan zien? De motto zou eigenlijk, dat had eigenlijk te maken met, sinds een paar jaar zit ik in een soort van groepje. Ontstaan op de Vastelavond, waar Richard Jansen een groot karttrekker van is. Ooit ontstaan, we zien ooit een keer op een maandagavond met de Vastelavond stonden we in één keer bij elkaar met wat mannen. Super gezellig. En daar zei Richard van, god, moeten we dit niet gewoon vaker doen? Zullen we niet gewoon 1 keer per jaar een nachtje weggaan? Zodoende is dat ontstaan. En eigenlijk hebben we daar als motto gecreëerd van blijven genieten. En voor mij is dat wel iets wat ik ook dit jaar, ondanks alle beperkingen, ondanks alles wat niet kan, juist met die kleine dingen die er wel zien en juist met dat Vastelavonds hart wat er gewoon is en blijft, even goed te blijven genieten. Mooi, dat vind ik een prachtig motto. Nou, wij blijven met genieten toch, Brechtje? Zeker. En waar we nou van gaan genieten, Pielhazen, Pielezinnen, Vastelavondsvrienden, is heel bijzonder. We gaan kijken namelijk naar de volgende uitzending van Wouts Wieze Wazel. Kijk maar eens met. Vastelavondsvierders uit de Schansgemeente. Hier zie ik weer met filmpje nummer 2. Mensen, wat ik jullie nog ga vertellen is een stukje geschiedenis over Limburg. En we wonen met z'n allen in Limburg. En Limburg is een uitvinding die eigenlijk gar niet zo logisch is als dat het misschien lijkt. Pas vanaf 11 mei 1867 is Limburg definitief onderdeel geworden van Nederland. En daarvoor was dat gar niet zo. Wij zien echt anders dan de rest. Limburg, wij zien anders als de anderen. Mensen, om te beginnen, wij hebben een gouverneur. Een gouverneur in plaats van een commissaris van de koning. En een gouverneur bij ons, dat is een mens met een statige snor. Een mens die namens de koning op een stevige zetel zit. En dan de plaats van Wimke Lex in mag nemen. En de mens is niemand minder als Teke Bovens. En zoals jullie weten, al het goede komt van boven. Dus ook van onze gouverneur Teke Bovens. Vastelavondsvierders. Limburg is niet toevallig de 11e provincie van Nederland. De 12e, dat weten jullie allemaal, dat is precies
Maar daar hebben ze letterlijk en ontiegelijk een hoop water vanaf moeten spulen. Hebben ze er nog iets van willen maken. Maar van ons, wij waren er al. Maar we waren geen Limburg. En zeker geen Nederlands Limburg. Jongens, willen ze van dat polder daar nog wat fatsoenlijks maken, dan ken ik wel een stelletje ulskukes die daar ons een keer wat ontwikkelingswerk willen doen. Als ze daar ook vastelovend willen vieren. Maar ik ben bang dat dat nooit iets gaat worden. De naam Limburg. Het is eigenlijk ontiegelijk raar dat wij Limburg heten. Limburg was oorspronkelijk een klein hertogdommetje in de buurt van Luc en Aken. Eigenlijk is er maar een flinterke van de Limburg, wat wij nou Limburg noemen, wat vroeger bij Limburg huurde. Maar ja, teken Bovis, dat vindt dat allemaal fantastisch en daarom heten wij nog steeds Limburg. Maar dat is begonnen in de periode vlak na Napoleon. In een tijd dat Donald Trump met zijn fake neus nog gar niet bestond en er geen neestrollen uit Moskou kwamen. Kwadsnees was er nog niet uitgevonden. En toch vind ik dat wij terecht in deze periode nog steeds de naam Limburg hebben. Piele zinnen. Ik begin even met Napoleon. Napoleon weer verslagen en toen kwam er een koning. Koning Willem I. En dan word je per se word je een hertog van Limburg worden. En dat kleine vorstendommetje wat ik net zei, dat was voor hem net genoeg, dat flintertje, om het ganse gebied wat wij Limburg noemen, in België en in Nederland, samen zo te laten gieten. Geen toeval, jongens, dat ligt tussen Aken en Luc. En in Luc staat de troon van Karel de Grote. Dat is weer rechtstreeks een link met vorst Karel Wijnen. 1815, Napoleon was verslagen en vanaf in 1831 al ging het eigenlijk al mis. Wat er gebeurde is dat België scheidde zich af van Nederland en de belangrijke mensen in de wereld, dat was de tsaar van Rusland, de koning van Frankrijk, de keizer van Oostenrijk, maar ook de koning van Engeland en van Pruisen, die won per se dat er tussen Frankrijk en België aan de ene kant en Pruisen aan de andere kant een soort bufferstaatje kwam. Nou, dat buffergebied, dat moest dan Nederlands-Limburg worden. Mensen, wij wonen gar niet bij Nederland huren. Hier was eigenlijk geen minst en woorden dat bij huren. Wij wonen bij het splinternieuwe België huren. Waarom? Ik lees even voor. Wij hebben eenzelfde oorsprong, denzelfde godsdienst, denzelfde zeden en denzelfde belanges. En zeker weten, jongens, want ze hebben er Doevel, Troubadour, Leffe, Brugse Zot, Gouden Carolus. Denk, daar kunt u weer aan Gouden Carolus. Dat is slechts een kleine greep uit het assortiment van dezelfde belangen die wij hebben met België. Zelfs vanuit de gemeente Rood in Rooi en Wansum, wat toen nog wel een eigen gemeente was, zijn er petities gegaan naar Brussel en de bedoeling was, wij willen voorkomen dat wij bij Nederland huren. Nou goed, al met al, puntje bij paaltje, we worden toch opgeknipt. De splitsing ging door. Wij, het volk, wonen niet en toch gebeurde het. Pierlazen, pierlazinnen, vastelovensvierders. Alles wat jong, avontuurlijk, ambitieus, knap, sexy was, vertrok, ging allemaal naar België. En ook in de slechte ineens, pierlazen, wij zien afstammelingen van wat over is gebleven. Ja, wij zien anders. Toen wij opgesplitst waren, toen kwam het stukje wat Nederlands-Limburg weer ook nog eens een keer als slot van rekening bij de Duitse Bond. En de Duitse Bond, dat kun je daar op het kaartje zien, dat staat ergens in beeld, dan kun je zien dat de grens van Duitsland eigenlijk door Nederland komt te liggen. En dat stukje, daardoor huren wij op dat moment bij de Duitse Bond. Nou jongens, het is echt zo erg dat wij eigenlijk willen huren bij België, maar we huren bij Nederland en dat wordt ook nog eens een keer een stukje onderverdeeld bij Duitsland. Tegen de wil van ene gouverneur Herwijnen, niet dat mens, gouverneur Herwijnen, de link met Karel Wijnen, die schreef over voor een aantal separatisten, die kwamen in opstand en de mens zei het volgende. Wij wensen in een zuinige regering, gelijk die van Luxemburg te hebben, alleen bestaande uit Limburgers en waarin geen enkele vreemdeling geplaatst zouden worden. Wij wensen niet bij te dragen aan de Nederlandse schuld, welke ons niet aangaat en welke men ten onrechte aan ons wil delen. Met ons wil delen. Jongens, wij zijn anders. Het grote voordeel van die periode dat wij bij Duitsland huurden, was het ontstaan van de vastelovenstradities. Jongens, wij hebben een prins, we hebben een vorst, we hebben een Rood van Elf. Die zetten zich af tegen de echte prinsen, de echte koningen. Die oertraditie van de vastelovend in Limburg, die wij ook weer hebben, die is in die tijd ontstaan. Die hebben we door overgenomen. Een leuk detail, dat kunt van de Rijnlandse vastelovend. Het oudste gezelschap wat zich hiermee bezighoudt, dat is het gezelschap van de gekken uit Kleef. Kleef, dat is een soort plaats in Nijmegen-Oost. Dat is, die hebben binnenkort hun 58 keer 11-jarig bestaan. Even goed dat je dat onthoudt. Mensen, 11 mei 1867, Nederland
Limburg huurt definitief bij Nederland. We komen af van de Belgen, we zien af van de Duitsers. Ja, nog één keer komen ze even terug. Tot 19 4 keer 11 en de rest van het land iets langer. Dus we zien nog steeds net even wat anders. Vastelovensvierders, Limburg, het huurt bijna bij Nederland, maar we hebben een andere geschiedenis als de rest. En daarom zien wij anders als de rest van het land. Ik kom dadelijk bij jullie terug met een ander stukje. Vasteloven. Dat is toch flauwekul. De helft dat is gras en de rest dat is... Nou ja, wat gisteren natuurlijk spontaan ontstond hier aan Toffel bij Vorst Leon was het liedje van de dag. En we haalden het er gewoon in de komende dagen. Leon, wat is vandaag het liedje van de dag? Ja, Brechtje, dankjewel. Ja, het lied van de dag, dat moet over de roets gaan. En de eerste roets in 2004 kwamen wat kels en wat vrouwen bij elkaar om wat te verzinnen. En in 2007 was het eindelijk zover. We mochten op de Meert in Venrooy, ja niet op de Meert, op het Schouwburgplein stonden we. En we stonden niet op zo'n mooie luxe groot podium. Nee, ik weet nog, ik mocht met Paul Rutte het presenteren. En toen stonden wij op een vrachtwagen. En de artiesten van die dag, ja, daar zal ik straks meer over vertellen. Maar 2007 wil ik over vertellen, wat was er toen of wie was er toen de prins? Nou, daar heb ik ook een heel speciale band met, dus die wil ik ook nog even horen. En misschien de kenners weten al wie het is. Dus ik zou je even willen luisteren of je hem misschien wel zult kennen. Weten jullie het al? Ja, dat was voor mij een hele speciale en later voor ons trio met Roel en met Jules ook natuurlijk. Het was natuurlijk Roel de eerste die samen met Ger en met Frank ons voorging in de Vastelovend. En zoals ik al zei, wat stond er op die roots? Wij hadden geweldige artiesten, lokaal en interlokaal zal ik maar zeggen. Een van de lokale artiesten was natuurlijk ons eigen mannenkoor. En de drumband uit IJsselstein. En tussen het winkelend publiek met de tassen van de Kruidvat stonden we op verdwaalde joekskapellen. En waren een man of 150, 250 die nog een vrachtwagen stonden te kijken. En een mooie zwembad met een glijbaan. Wat fantastisch mooi was dat. Roetsje. Ik heb gezocht voor roetsnummers in ons eigen dialect en ons eigen Venroods geschiedenis. En dan komt het toch eigenlijk met dit aan. Dat is het enige roetsnummer wat ik heb gevonden is van onze eigen Beppie Kraft natuurlijk. Maar ja, dat wilde niet horen. En ja, wat houden we nog meer op den dag? Wij hadden Venroodse nummers waar we graag horen. En er was ook één artiest uit Venlo die er kwam. En dat was deze mens. En hij kon amper blijven staan. Hij was al flink naar de zoepkoel geweest. Letterlijk. Want hij viel bijna van de vrachtwagen af. Weet ik nog. Ik weet dat Paul Rutte hem nog tegenhield. Of mogen we dat niet zeggen hier? Jawel, dat mogen we wel zeggen. Frans Teunis. Dan had je de grote hit toen op dat moment Schengen aan de gang en hij stond er ook. En zo ging den dag door en uiteindelijk jaren verder dan geroetst en groeide weer grutter. Het publiek werd steeds groter, de aankleding werd steeds mooier en uiteindelijk kwam het ook zover in ons eigen Venroodse liedjesfestival, Wierie voor het eerst genoemd. Dus en als het niet meer genoemd wordt in een liedje, dan is er wel een traditie die vastgehouden kan worden voor de toekomst. En dat was van de jongens van Kees en Kruut. En voor de mensen die misschien goed de stem kunnen herkennen, het is ook de zanger van Nachtwerk op dit moment, die dit zingt met zijn vrienden. Dus die zingen dat liedje en het heet Kees met Kruut en het heet nog één keer. Het is zaterdagmorgen, wij zien vroeg op, hebben ons spekschaal aan en een hoed op de kop. We vullen de tassen met Jeremy, op weg naar het dorp, voor spaas en plezier. Toen stonden wij vooraan op het plein, gezellig bij de roets, maken plezier en gein. Ja, je hoorde dus, bij de Roets, ze waren er en dat was de eerste keer dat de Roets weer genoemd. Maar ja, 2007, een geweldig mooi jaar, de eerste Roets, maar ook moet ik Duk nog even naar boven kijken op Vastelovend en denk ik treffen aan, het was toch het jaar van het trio van dat moment. Roel, Prins Roel, met zijn adjudanten Ger en Frank. Morgen weer een ander stukje over Venrooy en de muziek van den dag. Ja, Pierlazen, Pierlazinnen, dankjewel voor het kijken. Dit was Dag Vastelovend voor de zaterdag. En natuurlijk hopen we dat jullie er morgen weer bij ziet. Wij zien er in ieder geval. Tot morgen. Vastelovend samen.
gelukkig weg samen, zonder gehast en gejaar. Denk aan het verleden, maar koester het heden en vier de belangrijkste dag. Smaakt altijd naar meer. Als ik vastelavond hier weer dansen en kwatsen, blief zingen, maar fratsen, het glas op zijn minst half vol. Het bier in het leven, het vies met de geven, ja los die dag lang rol. Samen gelukkig, gelukkig weg samen, zonder gehast en gejaagd. Denk aan het verleden, maar koester het heden en vier de belangrijkste dag, dat is vandaag.